Tijdens de gemeenteraadsverkiezingen van woensdag 21 maart kreeg ook de Partij van de Arbeid in Beuningen een klap. Ze zijn gehalveerd in zetels en houden er nu maar één over. Simon Versluis, fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid Beuningen, vraagt zich daarom af of de Partij van de Arbeid nog wel bestaansrecht heeft. Ik heb begin van de avond gevolgd op tv wat er links en rechts in het land gebeurt. Ja? En toen zag ik grote klappen vallen. En als ik dat bekijk, dan valt het hier nog mee hè? In stemaantal. Maar goed, in zetelaantal zijn we ook van 2 naar 1 teruggegaan. Ik denk dat voor de PvdA geldt, hè, in heel Nederland, dat wij ons in alle ernst moeten afvragen van of dat wij nog een toekomst hebben. Volgens Versluis zou een samenwerking met GroenLinks de enige manier zijn om de Partij van de Arbeid te redden. Deze partijen liggen qua ideeën dicht bij elkaar. Versluis zocht in Beuningen de samenwerking al op, maar GroenLinks bedankte daarvoor. Ik denk dat je uiteindelijk je knopen moet tellen. Hè? En dat we misschien toch met GroenLinks moeten fuseren. Dat denk ik dat we daar serieus naar moeten kijken. Tenminste, ik ben geen voorstander van een verdergaande versplintering. En wij zijn nu niet alleen hier, hè? Maar ook in heel Nederland zijn we geminimaliseerd. Dat hebben we nu al geprobeerd, maar GroenLinks die dacht op eigen krachten goed uit de voeten te kunnen komen. En voor hun is dat dan ook met één zetel winst bekroond, ja.